Daar hebben we, je staat in het donker, schat. Kom je er even bij? Nou, en even het wedstrijdverslag van de dag. Nou, ik wil wel zeggen dat Sneek het fantastisch gedaan heeft van de 14e naar de eerste plaats. Ja, dat vond ik ook knap. Wat wil je nou nog meer? Nou, en Dracht net het laten afweten. Heel jammer, maar heel Ja, maar morgen beter. Ja, morgen worden ze eerste. Ja? Ja, morgen Dus de weer voorspelling die heb je besteld? Ja, het wordt morgen eerste. Wedden? Nou, mooi. En hoe zit het nou? Mag ik nou bij je op de boot? Hij ligt hier wel. Nou, dat is mooi. Moeten we dan ook weer in dat pluche ding? Ja. Dan kom je er ook niet meer uit. Maar hè? ik zou kijken of nog een paar schippers erop Maar kunnen. heb je er nou wel geluid bij? Want dat had je de laatste keer ook niet, hè? Nee, heb ik nu wel. Dit is gewoon de oplader. Nou, ik ga nog even wat schippers. Ja, dat zou ik doen. Ze zijn er nu, ze zijn er nu.